Dag beste kijkers, fijn dat u weer afgestemd heeft op Omroep Krijtland. In deze nieuwe uitzending kunt u kijken naar afscheid gemeentesecretaris, koetsje door het Krijtland, kleine kwalen en Bertha en Mop. In mijn nieuwe functie sta ik minder op de voorgrond en kan ik me meer focussen op de inhoud. Deze woorden komen van de heer Keulemans, nu nog algemeen directeur en gemeentesecretaris van de gemeente Gulpen-Wittem. Deze functie gaat hij per 1 juli verruilen voor beleidsmedewerker van ruimtelijke ordening. Aan Omroep Krijtland legt hij het hoe en waarom uit. Leonard Keulemans, u bent 18 jaar algemeen directeur en gemeentesecretaris. Eerst van de gemeente Wittem tot 1999. Daarna van de fusiegemeente Gulpen-Wittem. Maar per 1 juli houdt u het voor gezien wat betreft die dubbelfunctie. Waarom? Ja, 18 jaar is natuurlijk al een hele lange periode, sowieso. En dat is een van de redenen eigenlijk waarom ik die keuze ook gemaakt heb. Maar het is meer dan dat. Het is eigenlijk een combinatie van factoren. Dat is die langdurige periode, mijn huidige leeftijd, de verandering van de functie zelf. En misschien mag je daar ook rustig bij noemen het draaiende houden van een eenoudergezin met 3 opgroeiende kinderen die... naast een functie die toch niet van 9 tot 5 uitgevoerd kan worden. Was u toe aan het opladen van de accu in een nieuwe functie? De gemeente zegt dan, de goede gemeente zegt dan in een lagere functie. Ja, dat wordt wel eens zo gezegd, maar zo ervaar ik het zelf helemaal niet. Het is, ik zie het anders. Na zo'n lange periode begon het plezier in die functie af te nemen. En dan denk ik bij mezelf, dan moet je oppassen, want dat gaat ten koste van je eigen gezondheid. En daarom heb ik deze keuze gemaakt. U bent op een tweespoor gekomen waarbij u bij uzelf te raden bent gegaan. Ja, zeer zeker. Ik heb die keuze gemaakt. Ik heb daar ook hele fijne en goede gesprekken over gevoerd met onze burgemeester. En eigenlijk ga ik dus weer terug naar de inhoud. En honoreert men uw standpunt? Kan men meevoelen? Ja, oh ja, zeer zeker. Ik heb heel veel positieve reacties gekregen vanuit de bevolking. Maar ook vanuit de collega's vanuit Zuid-Limburg. Die mij mailtjes hebben gestuurd die echt bijna hartverwarmend waren. En waaruit blijkt, het sterkt eigenlijk mijn gevoel dat ik de juiste keuze gemaakt heb. Komt dat ook omdat het ambt van gemeentesecretaris en van algemeen directeur een andere inhoud heeft gekregen? Misschien zelfs veel minder inhoud, meer gericht op de lijnen uitzetten, et cetera? Ja, daar heeft u helemaal gelijk in. Het is, in die 18 jaar heb ik de functie echt zien veranderen. En wat u zegt, inderdaad, van meer naar inhoud, naar proces. Was je in het verleden echt de inhoudelijke baas, om het zo maar eens te noemen. Dat is nu, heeft zich dat verlegd naar het zijn van procesmanager. En dat is iets wat u veel minder bevalt? Ja, eigenlijk werk ik toch het liefste vanuit de inhoud. Ja, klopt. Is dat iets wat u per 1 juli in uw nieuwe functie van medewerker bij ruimtelijke ordening veel meer aantreft? Dat u daar meer uw mogelijkheden en uw hart kwijt kunt? Ja, zeer zeker. Je wordt meer van een generalist, ga ik naar het specialisme. En dan ga ik me bezighouden op het terrein van ruimtelijke ordening inderdaad. En bezighouden met eigenlijk mijn oude vak, mijn juridische kennis probeer ik dan toch weer een bijdrage te leveren op het gebied van ruimtelijke ordening. Meneer Keulemans, u bent nu 58, bijna 58. U moet tussen aanhalingstekens minimaal nog een 5-tal jaartjes mee. Reikt dat om toch met veel voldoening straks terug te kunnen kijken op uw gemeentelijke carrière hier in Gulpen-Wittem? Oh ja, absoluut. Ik zeg al die 18 jaar dat ik hier gemeentesecretaris heb mogen zijn, eerst in Wittem en later Gulpen-Wittem. Daar kijk ik met heel veel plezier en met volle tevredenheid op terug. En dat wil ik graag zo houden. En nogmaals, daarom heb ik ook die keus gemaakt. En ik denk dat ik na 5 jaar of 7 jaar, of misschien 65, ik weet het niet, dat je dan ook kunt terugkijken op een leuke en plezierige 5 of 7 jaar. Het is, om het maar een trendy uit te drukken, meer een keus voor eigen geluk?
Ja, absoluut. Ja, maar veel mensen zien dat toch, je zei het zojuist al, als een stukje degradatie of een stapje terug. Maar zo ervaar ik het dus absoluut niet. Ik zie het inderdaad als een stapje omhoog, een stapje naar geluk. Meer geluk. En u hebt zelfs een surplusopdracht van het college van BMW meegekregen. De leefbaarheid van de kernen wordt ook een van de opdrachten? Ja, dat klopt inderdaad. En de strategische visie die onlangs is vastgesteld is een van de speerpunten, de duurzame versterking van de leefbaarheid in onze kernen. En om daar uitvoering aan te gaan geven, zal ik daar in ieder geval die opdracht krijgen om het contact tussen de burgers en het gemeentebestuur te verstevigen, de verbinding te leggen. U voelt zich in een van die kernen in Mechelen thuis? Ja, heel erg. Ja, het is Mechelen zit ook in de finale van het leukste dorp van Limburg. Dus ja, ik voel me daar absoluut thuis. Ja. Er gaat op korte termijn een opvolger komen. Wat gaat u deze man of vrouw adviseren? Ja, wat zal ik adviseren? Het belangrijkste is, maar die man of vrouw zal dat zeker zelf wel weten als hij naar deze functie solliciteert. Het belangrijkste vind ik zelf toch het leggen van verbindingen tussen de diverse onderdelen binnen onze organisatie. Ik vind dat toch wel het allerbelangrijkste in deze functie. En onderdelen, daar bedoel ik mee, het college, directieteam, ondernemingsraad en de gemeenteraad uiteraard. En de medewerkers niet te vergeten, want dat zijn eigenlijk altijd de belangrijkste mensen binnen deze organisatie. Meneer Keulemans, bedankt voor dit gesprek. Dank u wel. De kunstexpositie De Poorten van Rijmerstok vindt tweejaarlijks plaats op Pinkstermaandag. Dit jaar toonden 67 kunstenaars uit de EU-regio hun werk achter de poorten van 29 boerderijen en monumentale panden. De poorten liggen langs een fraaie natuurroute in het 5-sterrenlandschap van Gulpen-Wittem en is dus meer dan alleen een kunstexpositie. Henk Kroeze nam voor Koetsje door het Krijtland een kijkje achter deze poorten. De tweejaarlijkse kunstexpositie De Poorten van Rijmerstok bood ook dit jaar weer een gevarieerd programma. Zo'n 3 kilometer wandelen langs onder andere schilderijen, beelden en foto's trok heel get enthousiaste bezoekers. Dames en heren, goedemorgen. Op deze prachtige dag hier in Rijmerstok. Als voorzitter van fanfare en drumband Sint Franciscus hier uit Rijmerstok, de vereniging die deze kunstmanifestatie organiseert, heb ik de eer u allen hartelijk welkom te heten op de 6e editie van de Poorten van Rijmerstok. Kunstenaars kwamen niet alleen maar uit de regio, nee, ze kwamen uit het hele land. Ik zie hier bijvoorbeeld Pieter de Vries zitten, die helemaal vanuit Texel komt afzakken naar Rijmerstok. Maar er waren ook kunstenaars uit België en uit Duitsland
Vandaag zijn mensen uit Duitsland vanuit de omgeving van Berlijn naar Rijmerstok gekomen. En ik hoop van ganser harte dat als u straks naar huis gaat, dat u dan zegt, wat een prachtige dag, daar ga ik over 2 jaar nog graag een keer terug. Dank u wel. De werkelijke drijvende kracht achter de poorten van Rijmerstok, naast die geweldige kunstenaars die natuurlijk fantastische dingen laten zien, dat is deze gemeenschap zelf. En daar zijn wij als gemeentebestuur razend trots op. En dat willen we hier vandaag ook laten merken. Ook een groot compliment aan Rijmerstok. Dames en heren, ik sluit me aan bij de dankwoorden die zijn geuit aan de commissie die dit georganiseerd heeft, Poorten van Rijmerstok, aan alle vrijwilligers, aan de fanfare Sint Franciscus. En u heeft het net niet gedaan, maar ik vraag voor al die mensen die actief zijn geweest om dit neer te zetten, voor u een heel groot applaus. Ik geef nu graag het woord, het openingswoord, over aan gedeputeerde van Provinciale Staten van Limburg, mevrouw Wolfs. Ik wil beginnen waar de burgemeester toch mee geëindigd is, met op de eerste plaats al die vrijwilligers bedanken die dit mogelijk gemaakt hebben. De harmonie, maar ook zeker al die vrijwillige poorteigenaren en al die kunstenaars die bereid zijn om toch voor 1 dag hier naartoe af te reizen, al hun spullen in te pakken, soms zwaar, hevig, ik ken het van dichtbij, heb gelukkig, prijs me gelukkig, veel vrienden, kennissen die actief in de kunst zijn en zie hoe zij moeten zwoegen om voor 1 dag een expositie te kunnen inrichten. Ik wens jullie heel veel plezier vandaag. Mooie dag, mooie afsluiting en gaat u vooral naar huis met heel veel pakken onder de arm. Er is geen camera, er is geen ander licht en andere beelden zijn er niet. Foto van de sneeuw aan de overkant. Een van de kunstenaars die in Rijmerstok zijn werk exposeert is Pieter de Vries van het eiland Texel. Wie is hij in Rijmerstok terechtgekomen? Nou, we wisten ervan, we hebben 4 jaar geleden ook meegedaan. En dat komt omdat ik al 20 jaar bij TEVA fotografeer en wij bij Jean Wouters op de Linde zitten. En Jean Wouters zit in de organisatie. Ja, zo kwam het een keer ter sprake, god, doe je ook mee? Nou, dat hebben we nu weer gedaan en we laten nu 50 hele grote foto's van de Waddenzee zien. Het leefgebied waar wij dan in wonen, wat sinds vorig jaar werelderfgoed is. En ja, dat is heel leuk. En hebben daar, die foto's zijn 125 bij 90 centimeter en dat is heel indrukwekkend. Dat is bijzonder aardig. Waarin onderscheidt zich deze manifestatie in Rijmerstok van andere kunstmanifestaties? Het is een stuk gezelligheid. Het is toch veel buurten met elkaar. Ja, het is veel eten, veel drinken en een beetje kunst kijken en elkaar zien en ontmoeten, denk ik. Dat is heel belangrijk. Bij ons heb je dat ook alleen op kleinere schaal. Dit is wel echt uniek dat er op zo'n dag tussen de 6.000 en de 8.000 mensen komen. Dat is heel bijzonder. En wat doet dat met u zelf om hier tussen te kunnen staan? Nou, geweldig. Ik vind het heel leuk. En ja, omdat ik hier al heel lang kom, ken ik ook een heel aantal mensen en dat is toch wel heel erg aardig. Van februari tot april zitten we hier 6 weken in verband met de TEVAF. Ja, en nu weer een week of 3. Ja, en dan komt er wel kleur aan. En ik vind Limburg heel gezellig.
Maar op een gegeven moment kan het ook te gek. Op een gegeven moment begint de Waddenzee te trekken. Water trekt altijd. Restless legs syndroom is de Engelse benaming voor een ziektebeeld die, letterlijk vertaald, rusteloze benen betekent. Het gaat om vervelende gevoelens in de benen die vooral 's avonds en tijdens het slapen optreden. In Kleine Kwalen behandelt dokter Meinersma deze keer dit onderwerp. Dag dames en heren, vandaag wil ik u weer begroeten bij ons programma Kleine Kwalen. Ik moet zeggen dat ik iedere keer weer ontzettend verbaasd ben over hoeveel mensen met heel veel plezier naar dit programma kijken. Maar dan wil ik u ook zeggen, u kunt naar dit programma kijken omdat wij zo ontzettend veel vrijwilligers hebben die dit programma opnemen, monteren. Het is echt de kurk, de vrijwilligers, waarop deze omroep draait. Wel nu, gaan we naar de kleine kwalen. En vandaag hebben we een kwaal, die is weliswaar puur medisch klein, maar die is voor heel veel mensen heel erg ongemakkelijk. Zelfs zo ongemakkelijk dat er echtelijke problemen door ontstaan. Dat zijn de restless legs, daar ga ik het met u over hebben. Ja, Bert. Ja, dokter, ik kom eens met mijn vrouw langs. We gaan een probleem hebben. De minst? Jawel. Ja. Oh, het is wel een groot probleem. Want ich hatte jetzt hier mehr, ich nicht Nase gebet und ich gehe immer ein Stück mit von dem, was da drin mich jedes Tier. Ich muss even lachen, Bert, ist du das wirklich?
Dan ben ik klaar wakker en ik denk, wat je van nu zou wat eerst gaan zetten, ik heb mijn been. Oh, de been te trainen. Ja. En toch niet, maar ja, dat zie je dat. Ja, dat zie je dat. Ja, en dan had je dat. Ja. Eerst had je dat, het is wus. Nee, maar nu denk je. Rustig alles, nee. Nu denk je, dit is toch. Het is morgens kapot, ik ben morgens zo mooi. Ja. Ja, dus ik denk dat je wel weet wat het is, voor ze er wel eens even serieus erop in, want dat is een hele onaangename kwaal. Ja, klopt. So übertag merke ich nichts, außer dass ich müde bin, weil ich ja nachts nicht mehr schlafen kann. Ja. Und jetzt mittlerweile ist es ja so, dass wir uns auch streiten, weil ich anfange ihn zu treten und kann auch nicht mehr schlafen. Ja. Is zo kapot. Ja. Dat is natuurlijk ook hartstikke onaangenaam, hè? Ja, Trude, dat is dus inderdaad zeer onaangeneem. En wenn dat al ontaart en eigenlijk ruzisch, ja, dat is dus echt niet de bedoeling. Kannst du mich jetzt vertellen over wie het wir mit den Gesundheit ist? Nee, im Grunde geht es mir sehr gut, außer die Müdigkeit natürlich. Ja. Ich nehme keine Medikamente, nichts. Ist alles soweit in Ordnung. Deunt is de B-ping? Nein, überhaupt nicht. Ja, niet. Nein. De s'nachts niet? Nein. En overdag ook niet? Nichts. Trude, kannst du uns jetzt mehr erzählen, was du genau merkst? Ja, da ist dieses Unruhegefühl und Kribbeln, aber alles nur in den Unterschenkel. Ja, und mittlerweile, wenn ich bewege, zum Beispiel trete, auch merke ich da alles von schon mal trete, dann wird es besser. Die Bewegung tut gut. Ja, oké, dat is al wel heel vervelend. Du moest trainen, want dan voelst du dich besser. En du bist ganz krank. Dat is dus echt. Schwert daar jek mee. Ja, met ping had ze niet. Nee. Oké. Ja, dames en heren, ik zal nog eventjes de symptomen opsommen. Dan weet u of u wellicht ook dit soort klachten hebt. Dus de symptomen van restless legs syndroom of rusteloze benen in het Nederlands zijn. Je hebt een onaangenaam gevoel, meestal in de benen. Het kan kriebelen, het kan branden, het doet niet pijn. En er is een onhoudbare bewegingsdrang. Dat is niet te onderdrukken, die bewegingsdrang. Het komt meestal voor in de kuiten, soms ook alleen in de voeten, heel zelden de armen. En het treedt altijd in rust op. Dat is dus bijna altijd 's avonds en 's nachts. Ja, dort heb ik het nu. Het is eigenlijk een vrolijk mens, mobiel en het werkt veel. Maar het is veel neuzen dus nu. Ja. Maar we kunnen nu eigenlijk wat duurder tegen. Ja, oké. Dus volgens mij niet aan zo van een keer. Ja. Dus wanneer je het brief, du kennst die vrouw niet. Ja. Of Jood. Jood, du kennst hem Jood, maar zo niet. Dat had ze nog nooit van een beetje gemaakt. Nee. Ik zal die shit vertellen en ook die Trude, want toen had het toch enig. Dus het restless legs syndroom of de rusteloze benen is in wezen een neurologische bewegingsstoornis. De oorzaak is niet bekend, we weten het niet. Het komt meestal voor bij vrouwen, meestal dames van boven de 45 jaar. Meestal, dat betekent niet dat de mannen niet ook is, maar zelden. Komt ook in families voor. Dus als je zelf deze last hebt, vraag eens rond in de familie, dan zult u merken dat er meer leden in de familie zijn. De klachten zijn heel erg vervelend, maar het is geen ernstige ziekte. Dat is al mooi om te weten. Er zijn een aantal onderzoekers die denken dat het iets te maken heeft met dopamine. Dat is een boodschapperstofje in de hersenen. Ik wil er niet te diep op ingaan, maar iets moet ik erover zeggen, omdat de medicamenten op dit principe berusten. Dopamine speelt ook een rol bij de ziekte van Parkinson. Dus het komt wel eens voor als mensen een receptje krijgen tegen deze rusteloze benen, dan staat er op de bijsluiter, het is tegen de ziekte van Parkinson. En dan zeggen de mensen tegen ons, ik heb niet de ziekte van Parkinson. Nee, dat hebben ze niet. Maar dit stofje in andere doseringen, in lichtere doseringen, werkt ook bij rusteloze benen. Denkt u dat het zelden voorkomt? Nee, het komt niet zelden voor. We hebben in Nederland ongeveer 500.000 mensen die, dat is niet aan zo, die hier aan lijden. Alleen de meesten weten het niet en dat is jammer, want je kunt er heel goed iets aan doen. Ja, ich hoffe doch nur nicht, dass das irgendwie mit Parkinson was zu tun hat.
so Vorstadium ist oder was, aber ja. Freundinnen haben mir erzählt, dass hij heeft ermee te doen. Ja. Nee, had ja niets ermee te doen. Het is zo dat in onze kop en de hersenen, zoals we zeggen, dan ontzettend veel boodschappen, stofjes. Want we moesten je boodschappen van de ene hersencel of zenuwcel op de andere overbrengen. En dat dopamine, dat speelt bij veel boodschapjes een rol. Onder andere bij Parkinson, maar ook bij die rusteloze benen. Had in wezen ja niets met iets te doen, alleen leider. Pakken sommige lui dan het medicament niet, omdat het middel nog niet in Nederland officieel daarvoor geregistreerd is. Ja. Ja, dokter, we kunnen nu best met omgaan. Ja. Maar voor Island, dokter, of kunnen we zelf dat doen? Ja, oké, dus alle uw vertellen is niet Jan zo einfach, maar in eerste instantie, het heeft hele goede vragenlijsten. Die kan er dus van op het internet bekijken of die kan ze downloaden van het internet. Verdunt direct heen voor ook eventjes de website, waar ze dat kan. Dan had ze al een beetje, ja, kan ze dat opzoeken en dan had ze al een beetje een indruk van dit is het, of dat is het niet. Huh? En wanneer ze dat nu gevonden had en dan had ze dat ingevuld en dan zit tot de conclusie komen, ik kan dat. Ja. En dan als het heel liet, dan kan men nog een aantal dingen doen. Bijvoorbeeld alleen maar wat kriebelen in de voeten of een beetje kriebelen in de been. Dan kan ze zelf nog je doen. Maar wanneer dat zo wiet is gekomen met dat trainen, dan ben je wel in het stadium, dan ben je toch het weer. Maar ik wil je nu een beetje vertellen wat u in het vroege stadium toch zelf kunt doen. Zoals gezegd, dames en heren, de diagnostiek kunt u in eerste instantie het beste zelf doen via de website www.ristest.nl. Daar zijn vragenlijsten te downloaden en dan kunt u dat al oriënterend invullen en een beetje weten van heb ik het of heb ik het niet. Wat kunt u nou zelf doen? Benen wrijven, dat is goed. Bewegen is ook goed. Als u last hebt, een beetje opstaan en lopen. Het is niet prettig om dat de hele nacht te doen en we hebben het dus echt ook alleen maar over de hele lichte klachten. Staan op een koude vloer, verlicht ook, en de benen buiten het bed laten hangen. En dan zijn er een heleboel, dat vindt u op het hele internet, adviezen, maar ik rangschik dat een beetje onder adviezen van algemene aard. Niet roken, weinig koffie, weinig alcohol, gezond leven, ja dat vinden we dus eigenlijk overal, dat ga ik hier niet apart opnoemen. Dames en heren, als u nu heel veel klachten hebt en troede, doe huurstop, wirklich bij, dat is al een ernstige vorm van restless legs. Dan moet je dus echt naar de dokter gaan. Want er bestaan medicamenten, maar die kun je alleen op doktersvoorschrift krijgen. En die helpen ook heel goed, daar kom ik straks op terug. Het vervelende bij restless legs syndroom is, er zijn geen testen, dus geen bloedtesten of geen apparatuur die dat kan aantonen. De dokter moet het hebben van uw verhaal. Dus wat jij de dokter vertelt, wat jij mij vertelt, dan weet de dokter, dan moest het methode, dan verkent ze ook die zelftesten. Zult je toch in het begin, Jans, geschikt. Het kunt wel eens voor dat u naar de dokter komt en zegt, dokter, slofsleet. Ja, dan kent ze niet zoveel mee. Dus ik druk eens op het hart. Zo, ik ga een kriebel in de been, noem maar op, wat je gaat over je hart, dan kan de dokter ook je toe. En verwacht dus niet dat hij met u allerhande moeilijke bloedonderzoeken, dat had ze niet aan. Dat geeft het niet. Dus hij moest het doen met uw verhaal en dan zal hij ook je toe. En wanneer het zoiets is, dat de dokter ook met u samen vastgesteld had, dat de leidt aan restless legs syndroom. Daar heeft het twee Janssen, die zijn sinds 2006 op de markt, zijn nu medicamenten, die zijn effectief. Dat zijn die middelen waarvoor het gaat erover je gaat gaan. En ik zal even zeggen om erbij te zetten, naast het beeld, dat is Adartran en het andere is Cifrol. Ze helpen, maar u kunt ze niet zo kopen. Dat moet ook wel begeleid worden. Er worden en werden in het verleden heel veel andere middelen
gepropageerd. Daar is nooit enig nut van aangetoond. Behalve van inhibin. Wetenschappelijk kunnen we dat niet verklaren. Maar er zijn mensen die zweren op het gunstige effect van inhibin. En inhibin is wel vrij verkrijgbaar. Dus het doet geen kwaad. Tenminste, als u niet zwanger bent. Lees de bijsluiter, er staan nog een paar uitsluitingen op, maar die komen zeer, zeer zelden voor. Dan kunt u er baat bij hebben, maar bewezen is het effect nooit. Ja, Trude, ik hoop dat ze nu met deze uitleg, beetje geholpen is, dat er alle twee in elk geval wees, het is geen onwil of kwade opzet. Het is toch wel een aandoening, wenn ook niet wenn ook wel een onschuldige. Nou, is toch veel laster mee, vind je, met de precies, precies. Dus het is voor u heel erg vervelend en het weet voor alle twee ook heel vervelend. Het kribbel die gewetser dus. Ja, best net uitgeschoven, nee, best dus mee over dat. Ik denk, Trude, voor die zweur het wel heel verstandig, wens toe een medicament zou nemen. Een van die middelen waar je terug van je hart gaan. Je kan het proberen en dan kan er kijken. Het werkt. Ja, maar ik denk dat dat wel verstandig is, want met de gewone middelen, ik denk dat het over het beetje te wiet is. Goed? Kan er het toch mee toe? Ja, zeker. Oké, dan. Goed, dan is het wel goed, wanneer ze nemen, en dan komt na 3 weken even terug. Laten we ons even kijken van, moest de dosering, soms moest een beetje aangepast worden en niet het allemaal goed met is. Ja? Oké, ja. Dames en heren, voor vandaag zijn wij weer aan het einde gekomen van onze uitzending Kleine Kwalen. We hebben het gehad over het restless leg syndroom. U weet nu dat u er niet alleen mee bent. Een hele grote groep mensen in dit land heeft klachten, maar u weet ook dat er heel goed iets aan te doen is. Mocht u nog vragen hebben over dit onderwerp of over een ander onderwerp, mocht u graag een onderwerp behandeld zien, laat het ons weten via Omroep Krijtland, per sms, telefoon of e-mail of bij mij persoonlijk. Ik wens u nog een hele fijne dag vandaag. De 34e nacht van Gulpen komt alweer heel dichtbij. Bertha en Mop maakten ooit een sketch hierover en het is nu dus weer helemaal actueel. Vandaar voor u nu op herhaling Bertha en Mop. Wat ben ik verdrietig. Ja, we zijn er kapot van. We zijn er echt kapot van. Maar ja, we moeten dus beheerrapen. Vertel maar eens, hoe durft dat we toch echt een slag in ons gezicht gaan krijgen. We hebben ons weken monden voor ons erop verheugd. Ja. En het is... Ja. Nee, dat weet toch... Raap ik bij. Dat weet toch, toen in de tijd had er moppie van mij een fitnesscentrum. En daar staan we er nog wel, hè. Met dat Nordic Walking, weet er nog wel, hè. Doe ik nog eens even voor. De barsten heb ik toen. Ja, we hebben gewerkt. We hebben hard gewerkt. Ja. Dat mogen we, hè, ja. Nou ja, en wat kreeg voor te huren? Ja. Van de nacht van Gulpen? We werden uitgesloten, Lee. We werden uitgesloten. Ja, van Wolle-Metto. En waarom werd we uitgesloten? Omdat we te vlot zijn voor de anderen. Dat bedoel ik. En dat deed ping. Dat deed ping nu, als ik het. Maar aan de andere kant heb ik tegen hem gezegd, weet je wat? We moeten ons beheerrapen. We lotten ons niet kennen, hè jong? Nee. Dat gaat een beetje. We lotten ons niet kennen. Nou, wat is nu het geval geweest? Ze hebben dus een oproep gedaan aan de lui allemaal, hè, hoe de nacht langskomt, hè? Want die broezen je altijd zo voorbij, dat weet je, joh, hè? Dan is de ganse stoets al daar gegaan. Enge haast naar de ander. Wat hebben ze nu gedaan? Hebben een oproep geplaatst van verzin iets gezelligs, zodat de wandelaars een beetje afgeleid werden. Ja. Hè? Nou, verdunt er mee. We laten dus niet kennen. Verdunt er gewoon aan mee. Ja. Jong, vertel eens even wat we in de nacht van Gulpen gaan doen. Maar ik moet wel zeggen, dat mogen jullie nog weten. Dus dit me een plezier, houd het onder ons, want ik vind niet tot het comité van de Nacht van Gulpen dat mag weten. Want we willen ze verrassen, vertel niet. Ik heb als dingen die gewoon waar zijn. Ja. Wat heb ik gedaan? Ja, vertel. Als die namelijk langs Oost komen, heb ik een fuik gemaakt. Een fuik, wat is een fuik? Een fuik, dat is een soort trechter. Oh ja. Ja, dan kunt die ganse massa lui, die moeten dus naar de trechter. Snap er het al. En dan één voor één kennen we ze. Kijk, en dat bedoel ik nu. Dat is nu leuk. Dat is nu echt wat om te kallen met de lui. En als ze willen er langs glippen,
Nee, hij staat toe. En dan stuurt ze allemaal door de trechter. En ik sta aan het eind van de trechter. En dan kan ik ze een hand geven. En dan zeg ik, god, wat gezellig. En ze zijn getrouwd. En ze zijn nog katholiek. En komen ze vandaan? En hoe komen ze vandaan? Rotterdam, Gauwkant van het Bel, zeg ik dat. Dat vind ik nou zo leuk. Al gezien van Mamelus. Ja. Want du bent altijd aan het zoeken. Nou, wie is ook wel van dingen. Van Valster, Joep Del nog. Ja, dat Joep, ja. Dat is immer nog aan het zoeken. Dat zit er nooit. Die zit altijd zo lang. En de Jo Neven van Ville. Ja, och, dat is precies het. Nou, dat is toch gezellig. Dan kiezen ze dus één voor één. Kiezen ze en dan, och, dan kijk ik allemaal die voorgestellen. Nou, dat vind ik enig. Dus er moet maar kijken de volgende keer over de Rosette. Dat zou zeker wel opgenomen worden. Hè. Ja. Allee, daarom zijn we nu zo dik aangedrongen. Van zo'n even aan kijken, maar dat zou kort zien in de nacht. Ja. We doen dit oefenen. Hoe komt er vandaan? En bent u getrouwd? Nou, en heb je kinderen natuurlijk? Nou, kom op Den Haag. Oh, Den Haag. Ja, wat leuk, wat gezellig. Dat het gewoon gaat wat gezellig hier in dit land, hè? Heel goed, hè? Ja. Adieu, hè? Bye. Adieu, hè? Het zit er alweer op, beste kijkers. Ik wil u graag nog eens wijzen op onze website, waar u tevens de mogelijkheid heeft om de uitzendingen van de laatste weken nog eens te bekijken. www.omroepkrijtland.nl. Voor nu zeg ik graag tot de volgende keer. Dag!